Ik wil een verhaal voorlezen dat geschreven is door de vrijzinnige pater Tun Pieters, zaliger, met een onge 1986. Het speelt zich over Brazilië, waar de moeite weert om te vertellen. Een deze dag kwam ik met de wagen over een van de schoonste en meest bekende autoweg die van São Paulo naar het strand en de haven van Santos leidde. 7 auto's kunnen dan even elkaar rijden in dezelfde richting. En de straatweg heeft immigrantjes. Zeker omdat de eerste immigranten via de Serra naar de hoogvlaktes van São Paulo komen. Neven de veel favelas, de grote wijk en de prachtige boetehuizen wenste hij ook nog onbehouden leegliggende terreinen. Iedereen profiteert van die stukken grond om maar zijn afvallen achter te laten. Ik stopte omdat ik een maand in een kroka zag liggen bij me die stukken grond. En daarneven stond een oude vrouw met een keteltje met eten in haar hand. Wat de vrouw tegen de man uitkraamde, ja, dat durf ik niet te schrijven. De Braziliaan zal nooit vloeken, maar in het gebruik van lelijke woord kunnen de beste zielui nog een lesje aan hem nemen. Dus ik vroeg de vrouw beleefd wat er gaande was, en of het er een zoon was die in de kroka lag. Ze ontkende dat. Ze zag, dat is niet mijn zoon. Als dat zo wordt, dan had ik hem al lang doodgeslagen. De luilak en vuile drinken. Ze ging rustig weer met sjellen, totdat de maan zich lastig verheef en een keteltje in zijn hand nam. Hij raad met zijn vingers, zoals hij gebruikelijk is onder de plattelandslui. Ik vroeg de maan hoe hij woonde en hij wees op zijn kroonkaar. Ik vroeg hem hoe hij werkte en hij wees op zijn kroonkaar. Ik vroeg hem hoe hij sleep en hij wees op zijn kroonkaar. En als het dan regent, vroeg ik hem. Omdat hij de mond vol had en ik kon spreken, wees op een stuk zeildoek dat ik zo snel niet gezien had. De vrouw wachtte ondertussen met geduld op een keteltje. Want dat wilden ze zeker niet geen zien verdwijnen tussen de rostige ijzer dat de heuvel rond verspreid lag. Toen ze was uitgepraat, dan vroeg ik de oude vrouw: "Jij woont zeker ook in de buurt?" En ze wees op een houten brak. "Geef je altijd middageten voor hem?" vroeg ik opnieuw. En ze beaamde dat. "Maar waarom doet je dat?" vroeg ik. Hij was niet van die familie. Hij was zaad en te voelen om te werken. De vrouw keek me aan en zag: "Moet ik hem dan van de honger laten omkomen?" Ze nam het lege keteltje in ontvangst en zag: "A última vez que doe para você sem vergonha." Dat wil zeggen dat het de laatste keer zou zijn dat ze voor de luilak eten kon brengen. Maar toen ik de dag erop weer langskwam, stond ze daar opnieuw met een keteltje in de hand. En sjellen, dat deed ze nog helder.